vrienden, niet zo lang geleden was ik gewoon heel erg kritisch op Marco van Basten. Ja, toen zei ik, ik vond hem niet zo goed als analist. Maar nu moet ik het toch even opnemen voor de Marco. Want ja, hey, in de rust van Nederland-Amerika. Ja, toen kwam Marco eventjes en die zei eventjes een paar harde dingen. En ja, iedereen viel en buitelde over Marco heen. En dan kreeg hij kritiek en Marco kon allemaal niet wat hij gezegd had. En noem het maar op. Maar beste vrienden, laten we nou eerlijk zijn. Het is toch niet zo lang geleden dat wij ons ontzettend ergerden vroeger aan het Catenaccio. Weet je nog? Ja. Van die Italianen, nou dat vonden we toch, dat kon toch helemaal niet. En maar verdedigen, af en toe zo'n uitvalletje en dan 1-0 maken en dan de pot weer dicht en klaar. Dat vonden we toch helemaal niks. En zoals Frankrijk wereldkampioen is geworden, ook lekker verdedigen, af en toe zo'n uitvalletje, een doelpuntje. Dat hoorde toch niet bij, dat hoort toch niet bij ons idee van leuk en mooi voetbal. Nee. En wij Nederlanders willen dat dan toch. Ja, en dat benoemde Marco. Marco zei gewoon, Marco had al moeilijk in de rust kunnen zeggen van Nederland-Amerika. Geweldig, topwedstrijd. Het was toch niet om aan te zien, vrienden? Het was toch verschrikkelijk? Ja, eerlijk is eerlijk. De voetballiefhebber in ons, die huilde toch. Ja, dikke tranen. Maar ja, wat krijgen we dan? Dan is het dus aan de ene kant de voetballiefhebber en aan de andere kant het nationale gevoel. Het oranje gevoel, vrienden. En dat, die kwamen met elkaar in gevecht. Ja, en toen in één keer, het oranje gevoel, die begon te winnen. En daarom, het begon iedereen toch maar weer toffen. Oh ja, nou ja, laten we het dan toch maar voor zoete koek nemen. Dat verdedigende voetbal van Louis. Ja, maar ja, goed. We zijn weer een rondje verder, dus die, weet je wel. En Marco van Basten heeft daar niet aan meegedaan. Nou ja, oké. Dus, vrienden. Het oranje gevoel heeft gewonnen. Ja. Heeft Marco van Basten ongelijk? Nee.